Ewa Dreiris, vandaag... Nee, Gerwe, nee. Jawel, ja, tuurlijk wel. Nee. Dit is een Q-podcast. Q-music. Top Tierlist met Gerben Tuurlings. Ewa Dreiris, vandaag wordt echt een vibeke, want wij gaan de slang van de Gen Z'ers even heel goed uitleggen en raten en flexen met hoe goed wij zijn met al die woorden. Ja, Het gaat een verschrikkelijk. vibe worden, bro. Het zijn dus eigenlijk cringe woorden, toch? Ja, het slang. De slang van de jongeren van nu, van wij eigenlijk. Alhoewel, als we deze woorden zeggen, dan denk ik wel dat we... Ja, dat we Maar boomers gaan worden gezien. er zijn toch ook wel een paar dat je toch wel zelf gebruikt ook echt. Helaas wel, ja. Als ik het zo op de tafel zie liggen, vind ik ze eigenlijk allemaal cringe, maar er zit toch wel wat van die woorden in mijn vocabulaire. Ik ben hier vandaag niet alleen omdat er heten Clementine en Gala zijn er ook bij. Hallo. Ewa Dreiris. What's up? Bo, we gaan gewoon direct beginnen met de eerste. Echt een rustig binnenkomertje. Oh my god. OMG. Zegt de iedereen. afkorting. Ja, dat is Elke letterlijk. leeftijd, iedereen zegt dat. Ja. En daar is ook niks cringe aan, vind ik. Dat is gewoon... Dat is gewoon oh my god. Ik vind het S-tier. We gaan gewoon... Ik vind dat ook wel. Ja, ik vind het ook. Iedereen zegt dat. Maar of we raten ze van S van meest cringe naar minst cringe, hè? Dat is wel tof. Oké. Dus dan moet oh my god op F staan. Maar dat is ook Alright. wel... Oké. Oké, fijn. Maar als dat zo snel gaat gaan vandaag, gewoon dan. Ja. Maar wacht. Gaan we ze echt zo raten? Nee, misschien is dat toch ook... Dan wordt het niet duidelijk welke woorden je nu wel moet gebruiken en welke echt Nee, oké, cringe doe maar zijn. gewoon normaal. We gaan ze Ja. toch zo. Oké, de Oké, volgende. dus. No cap. Ja, maar dat snap ik niet. Ik weet dat dat een heel gekend woord is, maar ik heb nog nooit iemand dat effectief horen gebruiken in een zinsbouw. Jullie wel? Maar nee, maar zo... no cap. Maar je Ik zit meen aan het cappen, echt. Maar je zit aan het cappen, bro, of zo. Zeg je dat niet soms? Maar dat is... Ik zie jou dat wel zeggen. Ja, helaas gebruik ik dat wel soms. Van, amai, je zit zwaar aan het cappen nu. Nee, maar dat kan niet. Maar ik zeg niet, amai, no cap, broeder. Dat zeg ik niet. Ja, maar het is wel no cap. Nee, maar ik zeg... Cappen is... Snap je, het werkwoord? Werkwoord. Ja, Jij capt, wij cappen. Ja, maar ja, je bent toch aan het cappen? Ja, dat is waar. Maar ja, wel, maar no cap, dat hoort je toch No niet cap aan is zeggen. te... No cap hoeft niet voor mij. Dat is heel cringe. Van mij Ik mag je zou- echt heel laag. E of F zou ik echt durven zeggen. Nee, want E ik doen. vind wel dat er echt andere tussen staan die wel nog laagder zijn. Oké, dus Oké, no een cap. eentje? D. Een D. Een D. Nee, vind ik vrij hoog eigenlijk. Ja, maar kijk maar wat het erin staat in de lijst. Ja. 3, 2, 1. Ewa! Oei, dat is echt verschrikkelijk. Ik heb dat nog nooit gebruikt. Ze zijn gewoon samengespannen. Gewoon Maar tegelijkertijd. meen je dat niet echt? Dat gaan we dat niet gebruiken? Ewa. Gerben gebruikt dat elke keer als ik hem zie. Nee. En wat draai je, hoe is het? Nee. Ik zeg altijd, als ik opneem, al is het met mama of mijn papa, zeg ik altijd, Ewa Dreiris. Maar alleen... Ik zeg dat Bij je altijd. ouders ook. Ja. Zeg, als Lisa aan het bazin van ons... Dan hier aan zeg Q, ik, Ewa Ewa Dreiris. Dreiris. Maar allee, dat kan toch niet? Ja, maar jawel. Zo neem ik je telefoon op. Ja, ik gebruik het niet. Ik ook niet. Ik We zeg het hebben om te lachen soms. Maar allee, niet... Allee. Niet voor de serieus. Weten we nog dat moment dat de nieuwslezer van VTM ook naar TikTok ging en dat hij zo'n filmpje had gemaakt? Jee! Ewa Dreiris. Was dat niet super serieus? Ewa Dreiris. Ewa Dreiris. Ewa Dreiris. Wij zijn ook op TikTok nu, no cap. Dat was echt heel heftig. Wel grappig. Ja, van mij. Jullie mogen kiezen. Want Maar weet je wat het is? Het is wel een woord. Het is wel Het een is woord. een woord in een andere taal. Aha. Ja, dat is wel waar. Maar Is dat in een daarom andere vind ik taal? dat Is dat- zo... Ja, niet? Oh, ik vind dat het daar niet mee minder cringe maakt. Sorry. Nee, maar daarom... Ik vind het cringer om het dan te gebruiken, omdat ze is van... Wat zij dan aan het doen eigenlijk? Ah ja. Snap je wat ik bedoel? Ah, ja. Ja, Gerben. Daarom dat... Het natuurlijk. is zo... Het is, Ja, ja. dus dan is dat wel cringer als je dat dan gebruikt. Maar allee, ja, oké. Oké, maar anyways. waar zetten we hem dan? A-tier. Maar zeg jij zo? Maar nee, Maar niet ik gebruik dat overdrijven. keihard. Ik kan niet toch Maat, niet... ik Ja, zou maar dat dat is niet echt omdat jij het gebruikt dat opeens een S of een Ja, A is. exact. Sorry. Ik zou dat ook op D zetten of zo. Nee, een C. Oké, C. Een C is een mooie middenweg. Ik heb ook pas iets voor gehad. Ik was op Stressfactor. Ik weet niet of jullie dat kennen. Zo, dat zijn zo van die schooloptredens. En ik presenteer dat daar soms. En Nee, je hebt dat niet gedaan. ja, ik heb dus... Nee, je hebt dat niet gedaan. Ik heb niet Ewa Dreiris gezegd. Nee. Maar ik heb Op podium iets gewoon. van... Ik weet het zelfs niet meer. Ik denk dat ik Hayek of iets... Nee. Ik heb iets- Ik wil weg.
Gerben, deze is verschrikkelijk. Ja. En daar zijn dus kinderen naar mij gekomen Dat die is een echt foto niet oké. vroegen daarna. En die zeiden, je bent wel echt te oud om die woorden te gebruiken. Nee, maar weet je welk woord dat jij ook gebruikt? Hé, maar dat is fucking fatu, broer. Maar dat gaat niet, fatu. Wat is fatu? Dit wordt echt mijn ondergang, deze Bedoelt je podcast. fucking nice? Is dat fucking dik? Bedoelt je daarmee? Nee, Fatu Nee, is Fatu een is mopje. grappig. Fatu dat is echt Fatu. Maar dat is weer al een andere... Ik ga je echt niet maken. Maar dat kan echt niet. Maar hoezo kan ik dat niet maken? Jij Maar zegt, Ewa, fatu. En dan maar was ik ik... probeer- Waarschijnlijk zeg jij ook nog vakka. Ja, Vakka doe ik ook vaak, ja, maar wat is dat zo raar? Fakka kan echt niet. Maar waarom? Dat is toch gewoon hoe de jongeren praten? Ik probeer een jongen hip te zijn. Jongen reep. Maar echt. Nee. Ik ben wel mee, hè. In zijn, Kan er iemand in deze zijn, mensen even genezen? in zijn aanzicht gewoon nog oei, yo. Dat zeg ik ook echt vaak. Dat is echt niet slim. Ik moet echt stoppen. Ik moet naar een logo gaan. Ja, ik denk dat deze Maar echt... keihard Jij is... vindt deze allemaal S-tier gewoon. Oké. Ah, wel, maar dus, om mijn verhaal af te maken... Die kinderen kwamen echt naar mij toe. Dit mocht je echt niet meer doen. Je bent hier echt zwaar te oud voor. Dat is hè. het ergste, was man. Dat ze dat het zelf gênantste zeggen. ooit. Gewoon van... Oh, Met een serieuze straight face van... Je gaat dat echt niet meer maken. Nee, niet meer doen. maar dan besef je ook wel echt dat je echt oud aan het worden bent. Ja, Maar het is steeds dat. je oud aan het worden. Ik vind het echt nog allemaal om te relativeren. Maar ja, sowieso. Hoe oud ben jij? 24. Ja. Ik vind dat allemaal nog relatief. Ja. Ik vind ook wel dat je aan Het is ook maar een twijfelen illusie, hè, dus. Zeg maar het volgende, ja, flexen. Oh. Maar flexen is van... Ja, Flexen is van een goede oude tijd, hè. 2016, Ronnie Flex. ja en- ik zie je flexen en met nog- die bitch. Ja, Kinda funny when he kinda finna chicks. maar goed dat Whatever ik niet lyrics cringe you want, heb baby. gezegd. Deze Whatever podcast lyrics dat you Sarah want. heeft gedaan. Dat is toch wat hij zegt? Ja, dat is exact wat hij zegt. Frinne kinda fricks. Inna frinne flexing with my ex. Flexing with my ex. Maar zingt hij niet gewoon Nederlands? Flex met mijn... Ja, natuurlijk, maar ik weet niet meer wat hij zegt. Je hebt even vandaag besloten dat dat in het Engels is. Alright, ja, goh, van mij is dat niet een Ik vind het cringe niet- woord of zo. Ik vind dat niet echt cringe. Nee. Nee, en Stop tegenwoordig met gebruik je flexen, dat... broer. Kom op, hè. Ja, je zegt dat eerder maar. tegenwoordig van stop met flexen. Omdat Ja. flexen niet cool is. Flexen is zo voor mensen die een te groot ego hebben of zo, om die even op hun plek te zetten. Ik vind hem niet cringe. Ik vind hem het ook nog niet- wel Maar een B, want bruikbaar het is ook niet eentje dat om te Nee. gebruiken per se. Nee. De volgende. Verschrikkelijk. Skibbity. Die heb ik nooit gesnapt. Ik, En heb wat het is nooit, het? maar ik weet het ook. Ja, we weten het alle Jawel, drie. skibbity. Ik weet wel wat het is, want ik Er is ben niks. natuurlijk jong en hip en ik Skibidi zorg dat ik mee ben met de skibidi jongeren. boom, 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 boom. Nee, Yes, nee, yes, dat is yes, niet van. yes. Skibidi Gardies. Ja. Kent Skibidi- iemand die guy van TikTok? Iedereen kent die guy van TikTok. Skibidi Skibidi boom, Gardi. boom, boom, Ah, boom. nee, die- Yes, ah, ja, ja, yes, die- yes, yes, yes. Skibbity dam, dam, Ja, ja, ja. dam, skibbity bap, bap, bap. Nee. Ja. Bo, Skibbity is van Skibbity Toilet en dat was dus eigenlijk ook zo, dat is nog voor de Italian Brain Rot. Ik weet niet of jullie dat kennen. En wacht, Ja, wat maar is dat hier vind met- ik ook verschrikkelijk. Tung Sahoor staat hier niet in en ik ben zo blij eigenlijk. Ja, ik snap er niks aan. Wat wil dat Ik wil het niet zeggen? voeden. Maar niks, dat is het ding, dat die kinderen van tegenwoordig... Van tegenwoordig, wij deden dat ook. Kinderen Onze van shit tegenwoordig, betekende die- ook niks, hè. Dat betekende ook niks, die mopjes die wij vroeger maakten. Sorry, hè. flexen betekent tenminste iets. No cap betekent tenminste iets. No cap. No Maar cap. Skibbity zal Skibbity ook- wat? Skibbity zal ook wel iets in hun leefwereld betekenen, maar dat snappen wij gewoon niet. Dus daarom... Ja, maar ik snap ook niet Skibidi Toilet. Wat heeft toiletten daarmee te maken? Dat is een manneke dat uit een toilet komt. Dat is een hoofd dat uit een toilet komt. En dan was dat Skibbity Toilet. Ja. Maar is dat een werkwoord? Ik ben juist naar het toilet gegaan. Is dat Skibidi? Ik snap Skibbity het niet. betekent niks. Oké, Kijk, mannen, Skibidi, voor de ja, mensen, Skibidi. alsjeblieft, leg het ons uit. Nee, leg Of het niet niet, uit. please. Laat het Dit gewoon... is vrij weinig. F-tier, Skibbity. Gebruik het niet. De volgende... 6, 7! Dat was echt niet. Hey, maar ik vond het in het begin aan mijn tand, maar nu zeg ik het Ja, zelf. het is echt Dat verschrikkelijk. Als iemand vraagt, wat ga jij nog doen vanavond, zeg ik succes. Je kunt dat op alles zeggen. Zo, wat ga Nee, je maar- eten vanavond? En, maar het ergste is hetzelfde zegt als niemand. Skibbity. Nee, dat is... Ja, want mijn vrienden zeggen echt op alles 6-7. Nee, want maar dat alles is niet wat gewoon. dat moet zijn. Het is zo van... Ja, ik heb het misschien... 6 à 7 keer. En dan... Dat is het. Ja, ook. Nee, dat is Maar het. je mag dat ook nee. gewoon in een random context gebruiken. Ja, maar dat is een beetje hetzelfde als Skibbity. Maar in het begin vond ik dat ook echt kut. Ik vond dat kloot. Ik vond daar niks aan. Dus ik dacht echt... Jullie... Oh, ik was zuur. Ik was super zuur. Maar Ik snap het, Gala, ik ook. sorry, maar en ons dansje ook.
Vinci, maar Vinci. Ja, maar Vinci, ja, maar ja, Vinci. ja, ja, En hier ja, hebben we 6, 7. Vinci, maar Vinci. Ja, sorry. Ik was Ja, even ik vind dat top. Ik vind dat wel zo... Ik weet niet, de wereld weer al samenbrengt of zo. Iedereen doet het, iedereen kent het. Het maakt wel het sociaal zijn in een dagen als Allee, dagen als die deze. kop dat je werd. Dat is een- Het sociaal zijn in een dagen van deze. Ja, moeilijke tijden natuurlijk. Het maakt je minder zuur. Kijk, het leuke aan 6-7 is gewoon, dat is net zo'n meme als mand. Vanaf dat iemand mand zegt, dan denkt je direct aan mand. Van, Wat? maar kennen jullie die niet? Jullie kennen die meme toch? Wat? Dit is een heel mooi Wat? mandje, gemaakt in Makkum door de... Mand. Ik weet niet waar een mand is. What the fuck, maar wie zit ik hier? Maar zeg jij? Allee, kom. Anyways, ik zal het anders uitleggen. Fatsoen. Ja, Fatsoen. Hayek. Allee, Stop. Genoeg. Even rust. jij genoeg. 6-7 is een meme die gaat blijven, hè. Voor even de mijn rest van schoenen ons uit, leven maar gaat nooit meer 6 en 7 achter elkaar kunnen horen, zonder Nee, dat weet te je doen, hè. wat ik denk, hè? Ik denk, hè, als we ouder worden, niemand gaat het snappen. Zoals dat wij het nu niet snapten. Niemand gaat snappen dat dit een tijd was. Ooit ga je zeggen tegen je kinderen, ja, wij hebben nog gelachen met 6-7. En iedereen zo, what the fuck, 6-7. Zou dat in geschiedenisboeken 6-7 staan? maal. Ja. Zou dat in de geschiedenisboeken staan? Ik Naast weet het hantavirus. Oh ja, dat kan ik. Hè. Op de 6-7. tijdlijn. 6-7. Er was een meisje op TikTok. Ja, op de en tijdlijn. die had Dat gaat niet, ik kan dat niet lachen. van haar papa, haar gestorven papa, een tattoo genomen. En die papa was geboren in 1967. Maar die had alleen 6-7 getatoeëerd. Maar zo 6 jaar geleden of zo. En die had een TikTok gemaakt. Van, fuck, wat moet ik nu doen met deze tattoo? Maar er staat dus gewoon in het groot 6-7 op die haar onderarm. Nee. Oh, dat is Je verschrikkelijk. weet nooit wat er gaat gebeuren volgende week. En voor hetzelfde geld is er volgende week weer een nieuwe meme. En dan denkt je... Maar weet je wat ook zo raar is? Visueel is het, je ziet het direct, het valt heel hard op. Hebben jullie dat ook als je zo'n huisnummer ziet en dat is zo Ja. 67, dan ben je zo van... Je ziet dat direct. Dat... Ja. Je Maar ik wil kunt er het- niet meer aan ontsnappen. Maar doen jullie dat ook als jullie alleen zijn? Doen jullie dan ook zo als je bijvoorbeeld... Ik zeg maar iets, ja, je ziet ergens een huisnummer 67, doe je dan even... Ik doe niet de move. De stiekeme. De stiekeme stiekeme. six. Maar de noncha. De noncha De 6-7. Daar is niks The te doen. mysterious 6-7. Ja, zo is, maar soms moet je wel... Als je in de bus zit en je ziet even... Dat is een reflex eigenlijk van... Dat is een tik gewoon. sorry, maar ik vind dat oprecht een hele hoge... Ik vind dat S-tier. Ik vond het... Een hoge Maar ranking. Scala Het is zegt- weer erover, Wacht, hè, maar jongens. Gala, S het is, is- kijk, het was niet goed, het is goed, overdrijf niet. Overdrijf niet. Een A. Een A. Een A. Deze podcast Een A. moet 6-7 een S geven. We kunnen niet dat zoveel hebben gezegd om dan nu te zeggen dat het niet grappig is. Oké, Ja, maar een A is ook nog altijd grappig, hè. Nee. Klok it. Klok it, 6-7. Oké? Ja, dat is het volgende. Ja, dat is het volgende. Dat is iets voor Gala. Heb Waarom ik is dat iets voor mij? nooit Jij gebruikt. zei het Ik wist blijkbaar niet hoe dat moest. Klee weet het best. Het is met de middenvinger. Maar ik Is denk het met dat de toch? middenvinger? Ik denk Ik dat denk echt... niet dat het met een Guys, middenvinger is het met de is. middenvinger of is het... Ik weet het Ik eigenlijk dacht wel dat het zo zeggen. was. En blijkbaar zijn je dan echt wel een amateur als je het verkeerd doet. Dus of ik ben een amateur al een paar maanden lang. Ah, je gebruikt het wel? Ah. Ja, dat is wel waar. Maar ik gebruik het omdat ik anders niet mee ben, jongens. Echt waar, ik gebruik het alleen maar omdat Ah, ja, andere maar- meisjes het gebruiken. Maar ik ben eigenlijk niet zo'n fan. Daarom zeg ik ook, wat draaieries, hè? alle Nee, maar trots stop. zeggen Jij dat ik bent het nog stop. nooit heb gebruikt. Klok het, ik heb het nog nooit gedaan. Ik snap het ook echt niet. Ik ga eerlijk zeggen, ik ben pas in Amerika geweest. Non-stop. Echt, klak Elke persoon. Klak it. En dan heb je nog iets anders. Je kunt nog iets met een andere vinger doen. En dat betekent dan iets anders. Die zijn patje. Ja, die zijn echt Ik van vind dat patje. echt verschrikkelijk. Ik vind het ook niet Ik zo vind het heel wel tof. tof. It's not talking to you. It's not talking to you. I'm standing on business. Ja, maar dat is nog anders. Maar niemand het komt, denkt niet. Kom eens vandaag. Nee, het komt niet vandaar. Ik denk niet dat Justin Bieber daar zo stond terwijl Nee. hij dat zei. Nee, Klak maar ja. it. Slay Queens. Nee, oké. talking to you, is it? It's not talking to you that I'm standing on business. Ja, nee, van mij, ik snap het niet. Ik ga het niet snappen. En ik vind het ook eigenlijk wel cringe. Ik vind het cringe, sorry, Gala. Ja, maar nee, maar je kijkt naar mij alsof dat ik dat, alsof Ja. dat ik dat continu doe. Ik doe het niet- 100%. Nee, wat een ding is deze. Zo'n Staat er vooroordeel online een eigenlijk. video waarin je het doet? Zeker niet. Zeker wel. Nee, zeker niet. Echt niet, nee, echt niet, nee. Echt niet. Ik niet, ik beloof het. Ik zweer het. Echt niet. Nee, Klok it, ik snap het, maar deze hoeft er niet bij. Ik snap deze niet. Ah, dat vind ik juist wel het sassy eraan. Ik zou het wel een C geven of Wat zo. heeft dit te maken met Klok it? Ik vind het niet slechter als Ewa. Oh, nee, maar... Nee, ik vind Jij vindt echt, het niet? vind ik echt hoog, Gerben. Sorry. Ik vind Ewa echt...
Dat is geen slang zelf. Dat is gewoon jij die gewoon... Nee, gewoon. Maar nee, maar ik vind Klokit... Ik zeg, ik ben dat aan het plaatsen op de lijst. We zijn hier nog Maar de steeds een lijst is tierlist al aan het maken. misranked, want Ja, de maar- Ewa staat te hoog. Maar die heb ik daar niet gezet. Dus hè. nu moeten wij afgaan van een verkeerde middenpunt. We kunnen ook de Ewa en de no-cap een beetje omlager doen en dan de Of we Klokit doen op de zee. no-cap boven Nee, de Ewa. kom. No-cap boven de Ewa. Maar niet te veel die woorden Ewa, uitspreken. Ewa, hola signorita. Hoe kan ben je? Zeg, Gala, heb jij ooit gesimd voor mij? Heb jij ooit gestemd voor mij? Ik denk dat dat meer een duidelijkere Wat? vraag is. Wat is dat hier nu helemaal niet? Oké. Het is een beetje ongemakkelijk aan het worden. Voor de mensen die niet weten wat simp betekent, dat is eigenlijk... Ja, dat bestaat al lang. Hè. Hoe moet je dat eigenlijk goed uitleggen? Gewoon dat je achter iemand loopt. Hè. Dat je daar echt dat je die Ik vind dat leuk stom. vindt, hè. Ik vind het niet cringe, ik vind het stom. Stom. En wat is het verschil dan Omdat er tussen niemand cringe- achter u simt, omdat- of wat? Oh, Omdat het gaat niet goed met je vandaag. Nee, maar wel, waarom vind je dat Ik ben het stom? slachtoffer vandaag. Ja. Nee, ik vind simpen, ik vind daar niks mis mee. Doe maar een beetje effort. Ik ook niet. En ik vind ook een leuk Nee, maar woord. sowieso niet. Maar ja, het gaat over het woord zelf. Ik vind ja, Ik vind er niks mis mee. uitvoering dat je op iemand aan het simpen bent, dat vind ik helemaal oké, go for it. Maar het woord zelf vind ik ook niet cringe. Dus ik zou het op een aatje zetten, of een beetje. Maar een aatje, het is ook zo van, ik gebruik het. Ja, ik gebruik het wel, sorry. Je gebruikt het wel, hè. Ik gebruik het wel. Het is een simpel woord. Ik heb niet zo iets van, dat is echt wel... simpel. Oh, sorry. Echt. Die vol zit hier weer hoog, jongens. Ja, voor mij mag het eigenlijk wel samen met flexen, bijvoorbeeld. Ik vind Ja, dat wel ja, een beetje nee. hetzelfde. Oh, weer al een Dat 6-7. staat er, ja, sorry. Oh. Nu mogen jullie een andere move doen. De dab. De daap moet terugkomen. Maar die is al teruggekomen. Maar kijk eens hoe jullie nu direct reageren. Iets nostalgisch van jullie. De dab betekende helemaal hartstikke niks. 6-7 en skibbity betekent ook helemaal niks. Nee, maar nee, dat is van deze jongeren. Je moet hun dat ook gunnen, hè. Ja, maar sowieso, maar dan vind ik 6-7 beter dan Skibidi. Die Skibidi, daar gaan we het even... Skibidi is echt wel... Skibidi. Oh, sorry, maar die Echt slechte moppenklee. Echt slechte moppen, Nee, maar maakt ik niet vind de uit. We dab zijn er voor vibes. inderdaad, dat is iets dat echt terug Ja. moet komen. Maar Maar de daap komt eigenlijk van het... Dus de handshake. Een daap. Is dat eigenlijk echt? daarvan dat je Ik denk dat. iemand niet Zo opdabt, eigenlijk gewoon- dabbing. Is dat Gala, niet? Oh Gala my god, kiest heb ik iets... vandaag zoveel haar eigen... Je bent je eigen verhaal in uitleggen. Ja, je Is zegt- dat niet? Dat klinkt wel Nee, juist. maar oké, maar ik heb wel het gevoel dat de dab even een pauze heeft gehad, maar dat komt nu terug, voel ik. Ja, maar dat Mensen is doen zo zo ineens- supergoed. Ja, ik doe dat ook wel soms. Hey, bam. Bij Want je verwacht het niet. Je denkt, en dan komt nee, bam. Deze is echt... dat haar gaat ook zo helemaal... Zeg maar gewoon waar we de dab moeten plaatsen. Ah, voor mij mag dat wel een A. Oh, ja, oké. Fijn. Een A of een S, jullie mogen kiezen. Ja, ik vind de dab een aatje. Oh nee. Oh, de volgende gebruik ik Noncha. zelf eigenlijk ook. Ja, ik vind het niet erg. Ik vind het ook niet erg. Ik vind dat je overdrijft. Het is gewoon een Klinkt- afkorting ja, maar van nonchalant zijn. En Ja, ik vind- nonchalant is noncha. gewoon Vlaams Dat taal. is geen... Was dat niet het tienerwoord? Nee, wat was het tienerwoord? Was was dat, het in het woord van het jaar? was dat nonchalant? Was dat niet 6-7? 6-7? Dat was toch 6 Ja, maar het jaar daarvoor. Het jaar ervoor was dat Iwa. En waarom niet fucken? Fuck out, doe chill, broer. Dat gaat echt niet. Oké, maar noncha, ja, ik vind... Ik vind het niet erg. Ik zei je dat kunt het ook wel vaker. noncha gebruiken, snap je? Ja. Ik vind het ook hetzelfde als Maar je flexen kunt en het ook heel simp. schaamtelijk gebruiken. Je kunt echt heel embarrassing gebruiken. Zo. Hoe? Zo van... Die bril naar beneden. Ah, ik weet al wat je gaat zeggen. Ja. Oh nee, wat ga je zeggen? Fuck, dan waarom doe je zo nonchalant? Ja, dat is inderdaad heel cringe, maar dat ligt meer aan hoe dat je Jij het wordt ook uitspreekt. ineens Hollands. Ja, Ja, dat is instant een beetje cringe of zo. 100%. Ik voel het ook echt zo aan mezelf. Het was te even zo... treffen. Ik word er zo ongemakkelijk ja. van. Bij mij mag die wel hoog. Ik zou die ook gewoon op B zetten. Dat is zoals flexen en simp een Ja, beetje. Hè? vind ik ook. Ja, Het is dat zo- vind ik ook. Gewoon... Oké, de volgende. Dit is ook iets van onze tijd en dat is Nee. zo slecht. Nee, vind Oh. ik verschrikkelijk. Ja, Ik maar vind je het moet gek er dat jij altijd dat niet roepen, gebruikt, Gerben. F-tier. Waarom vind je dat gek dat je niet gebruikt? Dat is verschrikkelijk. Ja, maar alsof dat die andere woorden niet Zeg, verschrikkelijk ziet, zijn. matje. Ja, maar je moet dat, is dat niet dat je dat altijd moet roepen? Jeet! Of ben ik echt helemaal aan het overdrijven? hè? Maar wacht, is jeet niet jieten van roepen? Wow, ik ben echt aan te soms. nee. Maar is jeet, is dat niet weggaan? Jeet! Maat, ik ben gisteren weggejiet. Jullie zijn het aan het vangen. Ik weet niet wat het betekent. Ik wil het niet Weggejiet. weten. We zetten die gewoon op F-tier en we gaan door met de volgende, want jullie zijn echt te heftig. Oké.
Wat? Maar heftig De is woorden echt... dat jij gebruikt, dat vind ik pas heftig, Gerben. We gaan er echt nog heel lang over 16. spreken. Nee, Jij maar gaat- heftig is even- het volgende woord. Jij zit niet meer met het concept. Ja. Dat vind ik heel heftig. Heftig, dat gebruik ik echt. Ik gebruik- denk bijna zelfs dagelijks. Ik denk elke zin. Ja. Oh, is heftig. Ja. Oh. Dat is Maar dat echt- is wel pittig heftig, maat. Ja, dat is heftig. Ja, dat is wel Dat vind ik wel heftig. heftig. Maar heftig is gewoon een woord, dus ik snap niet productie waarom dat erin staat. Dat is gewoon letterlijk... Omdat een heftig niet een woord is dat de oudere mensen gebruiken. Dat is echt iets dat jongeren vooral gebruiken. Heftig, man. Ik vind het heftig, man. Snap je? Heb je mama ooit al horen zeggen? jongen. Amai, dat is heftig. Ja. Nee. Ja, maar waarom niet? Dat is toch letterlijk een Dat is niet Nederlands... Ik waar. vind dat ook, staat dat niet in het woordenboek? Dat staat natuurlijk wel in het woorden. Ah, wel. Al die woorden staan in het Maar woordenboek. Noortje- 6-7 staat letterlijk in het woordenboek. Dat is niet hè? waar. Niet Jawel, waar. als kinderwoord van het jaar. Dat Oké, staat maar in als het in de het Dikke woordenboek staat, Vandalen. wat is de uitleg van 6-7? Dat vraag ik mij nu eens af. Maar dat is het juist. Het maakt niet uit. Het is gewoon... Het Ja, maar gaat wat erover staat er? dat Dus het in een altijd... woordenboek staat er toch altijd de uitleg van een woord? Ja, maar dat is gewoon de toeval dat als je erop let, dat heel vaak gebruikt wordt samen. Ja, maar 3 en 4 dat wordt straks ook vaak samengebruikt. 1 en 2 ook. Hè. Dat is... Maar er is gewoon geen uitleg. Dat is the whole point. Maar Oké, ja, oké, heftig vind boeien. ik letterlijk een Nederlands woord. Ik vind daar Heftig, niks aan. ja, ik ook. Like, let's S-tier. get over it. Estier. Oh, Slay. Slay. Estier. Ja, ik vind ook wel Slay. Slay. Dat is altijd Slay goed. the day away. Wow, dat was er dan weer over. Ja, ik vind dat verschrikkelijk, maar Maar waarom? Maar dat is toch gebruik grappig om het zo niet. te zeggen. Amai, Slay Queen. Maar dat is gewoon niet omdat dat in Slay bitch. jouw vocabulaire zit. Ja, echt hè. Dat is dat omdat dat klopt. niet in jouw vocabulaire zit. Ik ga niet op dat niveau. Echt niet. Ja, nee, ik gebruik het nooit. Ja, ik gebruik het echt wel dagelijks, denk ik. Maar dat vind ik Ja. dan ook wel weer raar. Jij, wat gebruikt hij? Wat zeg En je waarom, allemaal? wacht even, waarom zijn jullie weer matchen gekleed? Ça va met jullie? What the frick? Slay Queen! Oh, dat vind ik heel heftig. Klakkie. Hey, alle drie, dat vind ik heel heftig. Oké, ja, voor mij maakt het niet uit waar jullie het willen zetten, want het wordt wel veel gebruikt, inderdaad. Ik vind het nu niet... Allee, dat is toch... Je vind het gebruikt gewoon het, een expres aatje voor de of- cringe ook een beetje, hè? Ja. Je zegt het Maar expres bon, om een beetje... jij. Ik ben een meisje. Maar Ik jij ben zegt, echt niet, gewoon een- jij zegt niet... Slay oh my girl. god, slay, Waarom slay. Dan meent je dat 100% met volle overtuigingskracht. Ik zou een leugenaar zijn als... Allee, waarom niet? Maar ja, ik ben... Allee, Oké. snap je? Maar dan vinden wij het op 2 manieren leuk. Dan zou ik zeggen dat het een goed woord is. Ja, oké. Ja, dan mocht jij hem van mij ergens zetten. Ik heb het volste vertrouwen in u. Slay gaat op de Nee. A-tier. Keigoed. De volgende, verschrikkelijk woord, vind ik. Oh, horror. Ça va met jullie? Jappen. eigenlijk? Jappen. Maar sowieso is het niet jappen, het is japping. Ja, maar is Japping. jeppen... Is dat roddelen? Dat is zo- gewoon... blablabla. Dat is Te veel gewoon... praten. Dat is gewoon continu babbelen. Dat is gewoon japping. Wat was hij aan het jappen? Jappa. Jappa, jappa, jappa. Jappa. Of zo Ik iemand vind die een dat verhaal aan het vertellen is waarvan je denkt, ja, maar dit is echt een poepverhaal waar niks van echt waar een is. jappen. En dan zit je No echt aan het cap. jappen. Dit is echt een jep. Je bent jezelf niet populair aan het maken, hè. Oh, verdoen. Ja, ik probeer hier... Ja. Japping, ja. Het is weer al een woord dat ik wel vaak gebruik of zo. Wij vinden het, Maar wij sorry, vinden het ja. cringe. Ja, ik heb het nog nooit gebruikt. Maar ik vind het woord cringe ook cringe. Ja, ik ook. Ja, cringe vind ik cringe. Ik snapte wat ik bedoel. Cringe is cringe. Eigenlijk is moet cringe, cringe er ook gewoon tussen staan. Ja, waarom staat cringe er niet tussen? Ja. Oké, maar jepping. Ja, Ik vind het fuck. oké, maar oké, ik ga het jullie laten raten, want jullie zijn er precies... Bij mij is dat een beetje hetzelfde als no cap. Of ewa. Ja, ik zou het dan D of eerder E. bij de EWA zetten. Ik vind no cap nog erger. Oké, D dan. Jepping. De volgende, FOMO. Dat gebruik ik heel vaak. Vroeger ook. gebruikte ik het niet, want ik wist totaal niet wat het betekende zelf. Fear of missing out. Ja. We hadden het daarnet nog over FOMO en over dat FOMO niet bestaat. Of FOMO bestaat wel, hè. Natuurlijk bestaat dat FOMO wel. bestaat zeker wel. Ik heb liever dat ik er geweest ben en dat ik daar spijt van heb dat ik er ben geweest, dan dat ik spijt heb dat ik er niet ben geweest. Ja, Ja. inderdaad, want dan zit je te benen in je bed. Ja, dan heb je het echt gewoon gemist. Ja, en ik heb ook altijd... Allee, ik moet soms ook leren nee zeggen, want anders zat ik hier ook niet zo brak. Dus ik kan ook niet zo Inderdaad. goed omgaan met FOMO. Ja. Maar... It's a learning process. Ja, 100%. Ik vind dat wel normaal. Allee, snap je, als je dan zo... Zeker met dat goede weer in de zomer kun je toch echt niet de hele tijd binnen zitten als je vrienden ergens buiten zijn. Maar je hebt zo van die mensen die daar geen last van hebben, hè, Ik van denk dat FOMO. jij een mens bent die daar geen Oh, last ik heb van daar heeft. enorme last van. Ik word daar wild van. Ja, Ik denk ik dat ook. Steffi daar geen last van heeft. Als in Steffi heeft boos. daar last van dat ik zoveel FOMO heb. Ja, maar Steffi heeft totaal geen FOMO. Nee, denk ik. nee, Steffi nee. lijkt mij geen persoon die FOMO heeft. Zij kan gewoon in haar zetel blijven zitten en En she dan ge- doesn't care. Maar why? Dan zeg ik, kan komt dat je mee, echt. Steffi? En dan zegt hij, nee, geen zin in. Dat vind ik zot. Ik vind dat heel en zot. En I admire. Ik ook. Maar ik, Maar 100%. Ik wou dat ik dat was en ik wou dat ik een backbone had, maar dat heb ik niet. Hoe vaak Dus dat ik al ergens waarschijnlijk ben naartoe ik er ben morgen weer voor breek de week.
Hoe vaak dat ik al ergens naartoe ben geweest en heb gedacht, godverdomme, was ik toch maar thuis gebleven. Maar dan Ja. toch blijer dan... Maar ja, ik wil niet als ik 67 ben, Echt, stop ermee, hè. Echt. of dat ik ouder ben, dat ik in mijn rocking chair zit en dat ik denk van... "Oh, wat heb ik geluk dat ik er nooit ben geweest. Op geen enkel feestje. Op geen enkel... Je hebt eigenlijk een beetje geskimd. Nobody ever says that. Maar het allergrootste probleem is, ik ben echt oprecht bang wanneer het dat bij mij gaat stoppen. Ik denk dat ik echt zo'n moeder ga zijn die nog elke dag op café gaat gaan. Echt? Oh, ik weet dat niet. Ik ben daar echt Ik bang ook van. wel. Maar dat ik is zie dat ook wel bij Een u. marginale... Wacht, hè, hoe noemt dat Zo'n nu alweer? safke. Hoe noemt dat nu alweer? Zo'n- Safke met de buggy. Hoe noemt dat nu alweer? Je hebt mij dat ooit genoemd. Een daiko. In een dijk. Een daik. Maar dat is gewoon een lesbo. Dat heeft niks te maken met dat je elke dag op Waar, café Daddy? zit. hè. Ai. Clementine heeft ooit tegen mij gezegd dat ik op een daik lijk. Mag ik dat niet Maar vertellen? vandaag ook wel. Nu je houthakkershemd weer. Ik lijk op een Maar daik. schat, je hebt letterlijk dezelfde Ja, maar hemd nee, aan. maar het is de koep. Maar het is de koep. Je hebt Sorry, maar dezelfde koep. productie? Je hebt dezelfde Een koep. dijk, hè, toch? Nee. Maar ik Wat kan- dezelfde koep zie je. Ja, allee. voor Als de- je zo doet, als ik deze bril uit doe die niet op sterkte is, dan zou ik niet weten wie is. Ja, nee, ja, een dijk. Maar dat heeft niks te maken met dat je elke dag op café zit als ouder. Hè. Dat is gewoon dat je gay Wat bent. betekent dijk? Een Ah, wel. dijk zijn echt... Oh, wacht. Heeft Is iemand dat een een gsm hier? Nee, afkorting? maar nee, want nu gaat je heel veel mensen over één Ja. kam scheren. Stereotype mannelijke lesbo. Maar dat is zo... Daddy, Clementine I... heeft het gezegd en Clementine is een mannelijke lesbo. Een dus- dijk is echt zo... Heb je Orange is the New Black gekeken? Nee. Oké, nevermind. Kijk, Ik ga dat zelfs gewoon laten... Een dijk is gewoon een... Maar voor wat is het een afkorting? Kan iemand me dat zeggen? Want Nee, Nee. daar heeft geen afkorting. dat is geen afkorting. Bon, FOMO. Ja, van mij mag die heel FOMO hoog, is want ik echt wel gebruik het echt. echt dagelijks, omdat ik het ook dagelijks heb. Dab, slay, FOMO. Ja, dat is oké. Ja? A-tier? Ja. Oké, de volgende is een vibe. Vind ik wel een vibe. Het is wel een vibeje. Hey, Het is een maat. vibeje. Oh Lekker my vibe. god. Wanneer er was zo'n keer een scène bij... Oh ja. Dat is Ja, echt de- een vibe. Nee, ja, Wat dan, een- maar er was ook zo'n scène van Deze zo... zomer is echt een vibe. Ja. Ja, dat is een sound. Ja, dat is geen sound, dat is iets dat echt is gebeurd. Ah, ja, hè. dat is waar. Leeft nee. hij alleen op TikTok? Nee, ja. Ja. Dat is een sound. Nee, maar er is zo een scène waar dat iemand zegt... Ja, ik ben hier gewoon om een vibe te catchen en de vibe is wel gecatcht, dus ik denk wel dat er een vibeje is. Oh my god, Wat heb wie jij zegt nu dat? juist gezegd? Vind ik wel Wat top. in de pap van woorden is deze? Ik ben Gewoon... hier gewoon voor een vibe te catchen. En de vibe is wel gecatcht. Dus we Ja, hebben wel een iedereen vibe. gebruikt het toch nog. Ik denk Ja. dat mijn ouders gebruiken dat ook. Wel een vibe. En ik vind het wel oké. Ja. Ik vind ook wel een vibe. A of S. Asje. Asje, hè? Asje. Asje. Dat is echt een vibeke. De volgende, bro. Bro Dat is gebruik ik ook weer echt. een woord. Maar ik gebruik heel vaak broer. Maar je gebruikt ook heel veel bro, hè? Is dat echt bro? Ja. Zie, ze deed het alweer. Ja, maar ja. En Oh my god. Zie het. Ja. Ziet u, ik had gelijk, hè. Maar Ik vind bro een middelmaatje. Kan soms in de juiste vriendengroep. Bro moet je niet op je werk gaan zeggen, op kantoor. Nee, Of- sowieso niet. En daar moeten we even bespreken tussen ons allemaal. Stop met dat te zeggen op hele belangrijke plaatsen. Ik zie dat meer en meer gebeuren, dat mensen dat gebruiken in elk context, voor alles, voor iedereen. Je kunt dat niet doen. Ja, maar- Je kunt iedereen niet bro noemen. ik vind dat er een verschil is tussen als je zegt tegen iemand: yo bro, alles goed? Chill. Maar als je verschiet of zo, of ik zeg niet, bro, dat gaat niet van mij. Bro, Ja, oh, ik ben echt gewoon echt ergens anders. Bro. Oh, jullie beseffen niks, bro. Waarom doen jullie nu allebei alsof dat jullie iets hebben gepakt? Ja, omdat dat meestal zo gaat. Maar dat doet ook niemand, hoop ik. Bro, ik zag echt dat ik in een foetus van een foetus zat. Bro. Wat ben ik hier? Ik ben Maar hier als je iets gewoon aan het zegt, missen. yo bro, alles goed. Dat is zo chill, snap je? Ja, Maar omdat dat het ook snel niet- voorbij gaat. Er snap zijn je? mensen die dat dan ook nu doen op hun, snap je, op zo belangrijke plekken. Zo, op plekken tegen hun ouders. Ah, nee, Want dat je kan ik- ouders kunnen dat echt niet maken. Nee, dat vind ik echt... Zeg niet bro tegen je ouders. Daarom, zeker. leuk woord, maar je moet oppassen waar je... Allee, dat is eigenlijk bij alle woorden hier zo. Denk er even over na voordat je het Ja. op welke plek zegt. Ik vind ook bijvoorbeeld als je dan zo bezig bent met iemand of zo, of je ziet iemand, kun je ook niet zeggen bro. Sorry, maar dat is direct die friendzones. Wat? What did you call me? Sorry. Ik ben niet bro. Sorry. Gala, heb je het zelf meegemaakt? Of waarom heb je het Dat is een verhaal voor een andere keer. Oké, top. Ik heb dat nog niet meegemaakt. A, B, C, D, E, F, G.
Een beetje. Een beetje. Een Beetje beetje. Ik wist zelfs niet dat dit een slangwoord was. Glamour. Nee, Glamour. verschrikkelijk. Glamour. Glamour, glamour. Hé, brunette. Nee, ik vind het verschrikkelijk eigenlijk. Ja, F-tier maakt van mij ook al. Maar ik ben weer dingen aan het missen. Wat heb ik hier net gemist? Maar dat is, glamour is eigenlijk echt, dat betekent ook weer al niks. Dat is Maar zo, Glamour is wel een woord, weer al, dat is een Engels woord, jongens. Maar, maar in de context waarom dat ons hoofd zo gefuckt is, omdat wij gewoon alles glamour, blonde, Ja. dat heeft niks te maken met het woord. Snap je? Dat heeft niks te maken met niks. Nee, heeft echt gezegd al de Oké, dus meest- F-tier. Ja. Ja, de volgende. Er zijn zo nog een paar winkels die hun 5 jaar geleden de Drip Store hebben genoemd. En nu zijn die zwaar aan het balen, denk Ja, ik. waarschijnlijk. Maar dat bestaat nog altijd. Drip drops? Of wat is dat? Drip Drops in Antwerpen, ja. Drip drops. Ja, maar Coole schoenen, maar... Ja. Ja, maar die een tijd is ook voorbij die kleren. je denk kunt ik. dat niet meer zeggen, hè. Dat is wel drippy. Dat is niet... dat is heel even En wat zeg je dan? geweest. Is icy? Oh, nee, doe maar niet. Wat zeggen we dan nu? Als je een coole outfit hebt. Leuke outfit heb je aan, zeg. Harde outfit. Hard. Wat hard. Jij zegt zelf vaak hard. Ik zeg het niet zo En zo'n vaak. foto! Oh, nee, Waarom maar... word ik... Lijp. Oh, lijp. Ja, ik zie het ook al Ja, voor ja, mij. jij bent- Lijp. Waarom word ik hier weer altijd voor de bus gegooid? nee. Ja, het is gewoon alles samen, Gerben. Sorry, je Ja, moet het niet het is persoonlijk echt pakken. Het is wel heel persoonlijk, ja. Ja, dit is mega persoonlijk. Alle woorden die jullie hiervan gebruiken is allemaal oké, maar pas maar op als ik eens even Hayek of Doe maar Bro dat zeg. even. Doe maar dat even. Ja of nee? Oh, maar... Bo, Drip, ik zou dat gewoon op E zetten. Dat, Ja, ik ook. dat is zoals Ik bij kan net Noke. zelf zeggen. E is perfect. Voilà. En dan Maar de de laatste. laatste. Ja, maar je kunt niet boeien zeggen. Het is altijd gewoon beu. Ah, ik zeg altijd beu. Maar waar komt dat? Dat komt van ergens. Want ik Ja, heb van een zo- zeeboei. Van het boeit niet. Oh. Nee, Boeien. Ah ja, iets boeit u niet. Ja, iets no boeit. shit, Natuurlijk. Sherlock. No shit, Sherlock. Ja, maar dat dan niet gewoon zo eens een keer eruit zijn gekomen bij iemand van... Oh, het boeit me niet. Natuurlijk komt Oh, het daar boeien. vandaan. Maar natuurlijk komt het daar vandaan. Ja, maar dan vraagt ze toch... Ik snap niet wat ik nu heb misgezegd. Je vraagt van waar komt het? En ik zeg, ah ja, waarschijnlijk van de niet afgekorte versie. Het boeit niet. Nee, ik wil nu snappen wat ik heb misgezegd. Wat heb ik nu misgezegd? Boeien is komt gewoon- gewoon van boeien van het boeit niet eigenlijk. Ja, alleen snap je, dat is letterlijk gewoon de uitleg van het woord. Maar je zegt niet van waar dat het komt. Ja, ik dacht gewoon dat jullie zijn al de hele tijd zo simpel aan het doen en rare geluidjes aan het maken. Ik dacht, ik leg het even heel duidelijk uit. Nee, ik bedoel de buh. Van waar komt dat? En jij, Maar ik heb dat je ook zou het wel kunnen vinden van het boeit niet. Allee, ja, natuurlijk. Allee. Maar ik heb nog nooit gehoord. Ah, buien. Buh. Ja, toch? Buh. Ja, maar je moet dat echt zo... buien. Zo buh. Besef dat die mij aan het uitlachen zijn. Besef waar ze beland in deze podcast. Buien. Ik zeg, Maar jij hebt een losse wang, hè? Hey, maat, sorry. jongens, even Knipoog erbij. geen chaos niet meer. Waar gaan we... jongens, stop. Genoeg. Waar gaan we boeien plaatsen? Echt wel op een A of Ik een vind dat ook een S. avond is buien. Maar alleen maar... Mama, focus. Ja, maar oprecht, ik gebruik dat echt vaak. Buien. Maar dat bestaat niet. Ik heb dat nog nooit gehoord. Jawel, dat komt van het Het boeit woord niet. boeien van boeit niet eigenlijk, zeg maar. Ah ja, oké, logisch. Oké. Van mij mag dat echt hoog. Ik gebruik dat echt vaak. Buien. Hoeveel, in plaats van dat woord heel te herhalen. De B van boeien? Nee, Ik zou zeggen, de S van boeien. De A dus. De A. Oké, de Doe anus. maar de A'tje. Oké, Bo, dan hebben wij een tierlist over slang en ja, cringe woorden eigenlijk een beetje. Op F-tier hebben we skibbity, yeet en glamour. Nooit meer gebruiken, alsjeblieft. Niet doen. Op E-tier hebben we no cap en drip. Ook niet gebruiken. Zeker niet gebruiken, ook niet. Die zijn geen haar beter. Op D hebben we ewa en jepping. Gerben, jij ook niet meer gebruiken. Ik zal mijn best doen om dat niet meer te doen. Spreek me er zeker over aan als je mij ewa hoort zeggen de volgende keer. C-tier hebben we clock it. Liever niet gebruiken, maar als je het gebruikt,
Ja, kijk, we gaan Het is gaan nog niet, het is nog vinden fresh. zien. Laat het nog even Ja, voilà. gebeuren. Op B-tier hebben we Flexen, Bro, Simp en Noncha. Snap je, deze kun je soms al eens ergens tussen fietsen. Maar weet gewoon uw plaats. Voilà, weet je plaats. Zorg niet dat je die 2 of 3 keer gebruikt in één conversatie. Hoeft ook niet. Dan hebben we A-tier, Deb, Boeien, FOMO en Slay. Ja, kijk, deze woorden deze gaan mee de woordenboek in. Hè. Dit zijn prachtige woorden. Fenomenaal. En dan hebben we op S-tier de allerbeste. Oh my god, 6-7, heftig en vibe. Ja, top hè. Ja, en nu ik het terug allemaal luid op is zeg, denk ik eigenlijk dat we beter gewoon terug wat normaler gaan spreken Ja. allemaal. Eigenlijk wel. Allee. Jeet! Oh. Ik ga niks meer zeggen. Please, doe dat niet. Q Q Music.